mogen lezen uit de eerste zondag van de Advent in het B-jaar. B-jaar, Marcusjaar. En we lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: zoals het ging in de dagen van Noach, zo zal het gaan bij de komst van de mensenzoon. Zoals de mensen in de dagen voor de zondvloed doorgingen met eten en drinken, met huwen en ten huwelijk geven, tot op de dag waarop Noach de ark binnenging en zij niets vermoedden. Totdat de zondvloed kwam en allen wegrukte, zo zal het gaan bij de komst van de mensenzoon. Dan zullen er 2 op de akker zijn. De een wordt meegenomen, de ander wordt achtergelaten. De 2 vrouwen zullen met de molen aan het malen zijn. De een wordt meegenomen, de ander wordt achtergelaten. Wees dus waakzaam, want ge weet niet op welke dag uw Heer komt. Begrijpt het wel. Als de eigenaar van het huis wist op welk uur van de nacht de dief zou komen, zou hij blijven waken en in zijn huis niet laten inbreken. Wees dus ook gij dus bereid, omdat de mensenzoon komt op het uur waarop ge het niet verwacht. Woord van de Heer. Wij danken God. En zusters en broeders, het is de eerste zondag van de Advent. Dan begint voor de kerk een nieuw kerkelijk jaar. We noemen dat het B-jaar, het jaar van Marcus. En het is op zich opvallend dat we dan meteen beginnen te lezen uit het Matthäus-evangelie. Maar dat heeft ermee te maken dat Marcus is maar een heel kort evangelie eigenlijk. En dat heeft helemaal niets van Kerstmis en zo. Het begint meteen met het optreden van Johannes de Doper en van Jezus. En daar zit niks voor. Maar we moeten dat dus opvullen om toch Advent en Kerstmis willen we vieren in de kerk. En dat hoort er echt bij. En de eerste stap, de eerste zondag van de Advent. Hier wordt meteen de toon gezet. Worden we op scherp gesteld en opgeroepen, wees waakzaam. Advent is verwachten, uitzien. In de donkere dagen, uitzien naar het licht. Ons voorbereiden op de geboorte van Christus. Openstaan voor dat grote mysterie van de liefde. Het grote experiment uiteindelijk ook, denk ik, van God met ons mensen. Dat hij ons op weg wil zetten van de weg van de liefde, van de menswording. Wat met Kerstmis uiteindelijk het grote mysterie is. En waakzaam zijn, pas op, worden we gezegd. Want de een is het malen en de ander ook. En de een wordt meegenomen en de ander ook. En de zondvloed kwam en ze hadden het allemaal niet in de gaten. Pas toen het gebeurde, heb je het in de gaten. De echte grote dingen, de grote geschiedenismomenten heb je niet in de gaten. Pas achteraf besef je, dat was zo'n moment van hoe speciaal het was, van genade. Van een kairos noemen we dat dan. Het kairos moment, dat de tijd ingreep. Achteraf, en dan kan het te laat zijn. Dus je moet zo in het leven staan, dat je weet hebt van die grote momenten in het leven die er kunnen gebeuren. En met verwachting en hoop van zegen in het leven staan en tegelijkertijd gewoon doen, elke dag wat je moet doen. Dus op de eerste plaats ademhalen. Dus op de tweede plaats, zoals gezegd wordt, eten en drinken. En met huwen en ten huwelijk geven. Dus het ritme van het leven volgen. En tegelijkertijd een diep geworteld weet hebben van hoe je opgenomen bent in een veel grotere beweging van God met ons mensen, waarin God met ons mensen geschiedenis wil schrijven. En als we nu aan het begin staan van de Advent, van het nieuwe kerkelijk jaar, is om ons dat ten diepste bewust te maken. En met waakzaamheid betekent wakker, uitgeslapen zijn, goed uit je ogen kijken, goed rondkijken en tegelijkertijd gewoon doen wat je moet doen. En als je rondkijkt, blijf voor wonder staan, maar blijf ook altijd in het leven staan op hoop van zegen, dat we iets te wachten mogen hebben, iets groots, wat ons mee zal nemen, wat ons boven onszelf zal uittillen, wat ons zal maken tot bijna God, zou ik willen zeggen, tot aan God gelijke. Dat we gemaakt worden zoals we vanaf de schepping bedoeld zijn. Ooit eenmaal zal dat gebeuren. Wanneer? Niemand weet het, niemand kent dag nog uur. Maar eenmaal zal dat gebeuren. Zullen we de grootheid van ons mensen mogen ervaren. En Advent beginnen we ons daarop voor te bereiden. Beginnen we ons dat bewust te maken. Wakker zijn. De ogen uitwrijven, al is het nog donker, al brandt er pas 1 kaarsje op de adventskrans. Je ogen uitwrijven en je klaarmaken voor het licht dat komt. Amen.